Goedemorgen beste mensen, het is weer tijd voor een vlog. Waar ga ik beginnen? Heel veel media-aandacht voor onze sector en het wordt ook nog goed gebracht. Dus de verhalen die we voorbij zien komen van ondernemers uit de telers, uit de kwekerswereld, maar ook uit de handel. Dat zijn goede verhalen, dus de media gaat daar goed mee om. Ook natuurlijk nog steeds hele mooie acties waarmee we toch ook het publiek achter onze sector krijgen. En dat is het goede nieuws. We hadden de afgelopen week ook nieuws wat heel teleurstellend was. Als het gaat om het tegemoetkomen voor de ODA-regeling, de opslag voor duurzame energie, die was teleurstellend. Dat gaat voor de maanden maart, april, mei. Ja, dat zijn de maanden waarin natuurlijk de minste kosten worden gemaakt. En wij hadden gehoopt op een overbrugging van een jaar. Dus het gewoon 2020 om de kosten omlaag te brengen. En zodoende een hele grote kostenpost van die bedrijven te schrappen waardoor ze kunnen blijven draaien. Die was teleurstellend. De andere, dat was de NOW-regeling. Daar is de CITO-sector gewoon vergeten. En dat is natuurlijk wel heel kwalijk. In die regeling, daar past deze sector niet vanwege zijn flexwerk, vanwege zijn piekmomenten. Daar wordt nog al over onderhandeld door LTO, VNO. Wij zijn er ook op aangetakt. Maar dat is wel een hele belangrijke generieke maatregel die moet worden aangepast op onze sector. Daar werken we aan. En wat we ook zien, en dat komt bij ons in het crisisteam wel binnen, dat is dat de liquiditeitsproblemen van de bedrijven die worden groter, nijpender. Dus de druk op de komst van een noodfonds, een steunfonds, die wordt steeds hoger. Want anders gaan er inderdaad bedrijven overvallen. Ik zeg inmiddels hoe komen we 2020 door? Hoe overleven we 2020? Nou, neemt u van mij aan dat we daar nog steeds volop mee bezig zijn. We werken keihard aan de komst van zo'n noodsteunfonds. En ik hoop dat ik u daar positief nieuws over kan brengen. Evenals de NOW-regeling en de ODA in de volgende vlog. Tot ziens.